De eerste dorpskermis van het nieuwe seizoen is achter de rug. Oerlo had de primeur en mocht de eerste kermis van het Oostrumse Ster-Events in de gemeente Venray ontvangen. Hoe is het voor jou? Want je moet bij jou in de regio te regelen? Het is hartstikke vlakbij. Je kan ergens even, als je wil kun je nog thuis een bak koffie pakken. Het is bijna, ja, het is 2 minuten en je bent thuis. Het is wel even wennen. Normaal zijn we echt altijd op locatie, maar hier hoeft dat niet. Dus dat is wel fijn, ja. En hoe gaat het samenwerken met de dorpen? Het gaat goed. Veel contact met de dorpsraden. Fijn contact ook. De een wat meer dan de andere. Ja, dat is persoonlijk. Misschien komt dat nog. Hier in Oerlo gaat het heel goed, moet ik zeggen. Wij worden vanmiddag allemaal uitgenodigd hier zo met het plaatselijke barbecue. Dus we zijn welkom en dat merk je gelijk als je in het dorp komt en je bent niet welkom en je bent eigenlijk tot overlast. Dan vind je de kermis, ook al verdien je de geld, dan is de lol er eigenlijk zo af. Dus dat is hier absoluut niet. Voor de kermisexploitanten is het moeilijk om het hoofd boven water te houden. Maar gelukkig biedt de gemeente Venray ondersteuning. Ja, het is lastig inderdaad voor die hele kleine dorpen. Maar zoals wel bekend is, doet de gemeente ons hier ondersteunen. En technisch ondersteunen ook met vergunningen en alles. En alle obstakels die waar we eigenlijk altijd zelf moeten doen, die worden eigenlijk door de gemeente overnomen. En dan kan er toch kermis gehouden worden, ook in de hele kleine kernen. Ja. En jij zelf, want zelf heb je ook een flinke bijdrage aan deze kermis, begreep ik. Ja, wij staan hier met een aantal attracties zelf en ik hoop dat dat uiteindelijk goed komt. Ik kan het me nou nog niet zeggen. Het is ook een risico. Het blijft natuurlijk ook een financieel risico. Maar daar zijn we ondernemers voor en dat zal zich uitwijzen. Ja. En is het belangrijk voor een dorp om een kermis te organiseren, te hebben? Ik vind het wel. Het is een stukje cultuur. Het is altijd zo geweest. Het is, als je nagaat, wat je vaak ziet, is een hoop voorzieningen verdwijnen uit het dorp. En als laatste de kermis weggaat, dan gaat ook echt het licht uit. Dus een hoop dorpen willen toch echt zelf, die kermis vinden ze heel belangrijk en dat is ook eigenlijk wel heel logisch. Ja, voor ons is het natuurlijk fijn, maar wij verdienen ons brood daarmee. En we hopen dat het gewoon nog jaren door kan gaan. Wat kunnen de dorpen verwachten dit jaar? Ja, botsauto's, draaimolen, schuivenspel, eentjes vissen, snoepkraam, rupsbaan op sommige dorpen en hoop de wijpout als er ruimte is. Dus het komt aardig zat. Dus pleinen komen vol. Voor de komende 5 seizoenen organiseert Ster-Events de dorpskermissen.